Dag kijkers van Kulturu TV. Welkom bij deze live uitzending. Wij staan hier met de heer Bucaman, zoals we hem kennen. Original Bucaman, de artiest tevens ondervoorzitter van de werkgroep Wintiwai Pondbuiten, ontwikkeling Wintiwai Pondbuiten, laten we dat goed zeggen. De heer Bucaman is ondervoorzitter van de werkgroep ontwikkeling Wintiwai Pondbuiten. Alvorens we ingaan op de punten die we vandaag zullen bespreken, dan willen we even de gelegenheid geven aan de heer Omeraad. Ja, Omeraad die we kennen, de welbekende Omeraad die ook lid is van de werkgroep. Die heeft een voicebericht gestuurd en die wil namelijk de gemeenschap even groeten. De kijkers van Kulturu TV. En dat zullen we dus afspelen. First place we baron big yodin ayer Kulturu televisie draai rond toe. Ayer big familie. Lek fau sabi jana umraja. Lek fau yerek ba. Abe kiswan big mankeri. Madanga nef gado. Ay gop chinso. Ay me barrier Kulturu televisie wan big yodi. Den fans for me. Den masai arki. Utute kwa odi. Ma lobby odi na appreciëren. En zo hebben we dat gehoord van Omeraad, die de fans laat groeten, zijn eigen fans en ook de kijkers van Kulturu TV. Dan gaan we verder met de heer Bucaman als ondervoorzitter van de werkgroep. Ja, ook een beetje naar Wintiwai Buka en laatste lezen taki. En dat hebben we over het feit dat jullie meer konden doen in 1 jaar tijd. Voor Aurokota Pojana Wintiwai. Zijn de laatste stand van zaken, Buka? Zo, goedemiddag luisteraars, goedemiddag Alasma, hier Kulturu familie, goedemiddag Suriname, goedemiddag overal. Bucaman again. Ja, afvraag bij deze naar de laatste ontwikkelingen naar Adverteren. Zo, lek feestje. Auroko, maar Auroko nee, Roko lang aan vaart. Want afase sa ubem rondja af, ubem rondje senste af. Abele, alleen. Kijk, als er een excuus is, dan heb je altijd gelijk. Maar nu is er geen excuus, want nou mooi drie weer. Als er een excuus moet zijn, dan afvertragen dona unu samus duaroko. Unu lek werkgroep. Maar is op taka werkgroep nog koppelen rechtstreeks tak hoe op een maand dat we komen dat we tak we gaan doen dit hoe de presidentiële werkgroep. Dus dat opdracht gegeven vanuit de hogere man. Dus daar. Afvertragen naar dat PAD, want de boy de bereid. Ik krijg elke dag telefoontjes wanneer we weer beginnen. Er is een kleine groep die wel doorgaat met wat er al begonnen was. De man dat hij tapte in een malibar om zo gidesma. Dus dan gaat de chimchis zo bij de bezig. Wat die groep desa pak dat aan voor kan bananga dati maar sowieso de Auroko nog want a passie denk wap ete wan passie in fase 1 a start zijn giwan tijdje ba maar er wordt gewoon niet eraan gewerkt. Laat ik niet zeggen gewoon want midden in een bestuur toe, midden ondervoorzitter. Er wordt nog steeds dus er wordt onderhandeld met mensen waarvan Todi, mi bete gewoon de biggest speler begwet. Todi komt bakana en mi bedoel na de biggest speler, maar aanpak schreefie nee gebeurt. En waarop dat ligt, weet ik niet, want ik bel elke dag. Ik bel met meneer Bisumbar, ik bel met meneer Todi. En we hebben altijd nadat ik gebeld heb, gezonde gesprek, dan wachten we altijd op de week daarop maandag, maar er gebeurt er niks. Wanneer je komt, dan is er misschien een poklijn die defect is, maar hoe je draait of keert, Adverteren dan had het probleem en het probleem moest los op. Ja. En leg wij geven aan Buka, Takauroko Airport Godoro, waar wordt er niet gewerkt? Pede mij Roko no? No, de mij rond de Livorno weg af, want in de eerste fase we op 3 passie waren de Livorno naar de passie. Dus dat mensen taki, dat pedes mij rond. If utaka werk groep neroko, dan ga ik jokken, want ik kom ook op het werk. Ik heb maar andere dingen te doen.
Isabi, we zijn niet alleen hier om straten te maken. We zijn ook hier zo om bepaalde sociale doeleinden tot stand te brengen. Hoe de bezig is het Tusangi Desma in de buurt toe. Er is vertraging. Desma is chemie. Dus mij bel me, omdat misrefi normaal doen luku otewo start. Alles is aan tijd en geld verbonden. Dus in sabitaki, if misdoen, mine voor die wat. Mij denkt taki ai boekana dit, boekana dat. Dat verdient hij een heleboel geld. Nee, boeka verdient wel. Zolang een euro start, dan gaat boeka wat verdienen daarvan. Maar normaal daar ook zo dat met kies money. Dus dat kunnen jullie even vegen aan de lek van wetak desani. Ja. En die halen we niet aan voor zo net voor een ondernemer, meneer Todi. We allemaal sap Todi like ondernemer. Zijn een rol voor Todi eigenlijk in een hele werkgroep, een project? Oké, Luko. Initiatief voor een werkgroep na. We zouden dat werk doen met mensen van de buurt en van de werkgroep. Boeka is goed, niet gewoon opgesteld dat Boeka een projectleider voor een groep. Isabi? Boeka, oké, ik heb eerdere functies gehad, wie me kent weet het. Bij grote bedrijven, waar ik ook als voorman functioneerde. Mijn afkaarden, hoe neem ik reclameboesrevi. Ook toegenomen aan bedrijf. Dus ik ben hier zo beland als projectleider. Maar Isabi, kijk, wanneer je iets doet, dan ga je altijd discussie hebben. Er was een grote heisafo taki arasta mane. Maar we gaan DTV, konanga DTV ja, tak passie neem ik boom. En ik ben iemand, is een familie. A passie anomi passie, na voor abirti. Dat is voor anderen, niet alleen mannen hoor. Je hebt ook mensen in het hele systeem. Sakande, isap, kontak van de sanden. Nadat na atori sai do de jatide. Dat je op maar in het systeem tu sakande bedeng deng of in Aroko of wanneer deng of in Aroko isap van de sanep sakba. Maar nee, buka no in Aroko. Aroko na van werkgroep, buka ko de projectleider in. En dat gaat niet. Je gaat niet iedereen hebben die achter Boeka gaat willen. Wie is Boeka? Ja toch? En je ziet het zelf ook op de media. Om eens mij kost onder de post. Van waar komt hij? Met dit ik professioneel deskundig. Ik had het al een keer uitgelegd. Je kan een deskundig bedrijf nemen. Alleen om de naam, de titel. Maar dan komt Boeka het werk doen met die jongens. Onder hetzelfde bedrijf. Isabi wat een bedrijf. Amasaba bedrijf. No ko knapina van ja zo met capacity. Isabi, maar je weet hoe mensen zeggen, werkgroep Boeka onder voorzitter. Ik heb nooit gereageerd op de kosif desma. Want je weet, iemand zei ik kosif voor een boel zei wat doen. Dan merk je al op dat na gun no de in desma dat die. Oké, dus daar. Die dema taki, dat misreflect onder voorzitter. We hebben een voorzitter. Toen de tijd was ik nog niet echt belast als ondervoorzitter. We hadden een ander ondervoorzitter. Oké, hoe komt dat hier? Ik tegen de mensen revitak, laat Todi komen. Oké, Todi komt. Waarom Todi weer weg is gegaan, weet ik niet. Is dat beter? Oké. Weet ik wel, een beetje. Er waren geen middelen. En Todi kan hier komen zitten met zijn rokomangs. De man kies bij rokonego. Als aan dat nog buntu. Dus daar, Todi. Later, Boeka komt baka, want dat die Todi no komoro. Boeka komt baka kot wauroko. Maar wat is gaan gebeuren? Er werden steeds. De sane kon lati isabito. De sane kon tapa juist moment. Wat zijn die precies? Middelen voet wauroko. Er was een hele tijd geen tegels. Een heleboel tegels bij mij betakengba. Aangifte bij doe. Oké. De aten sami bekisi fu Clara passi, mino boma halen. Want het was te kort tijd voor mij zonder middelen. Is dat beter? Dus daar. Met iedere maand ik functioneer netjes mee, maar ik ga dat werk niet doen volgens de tijd dat jullie me gegeven hebben. Oké, de mauro konanga de ma sabe wandwa roko wel. En wat blijkt, a tijd sa de ma begim, dan gaan ook de man ook ba. Dus waar blijkt dat ik gelijk had. Ik had een week de tijd en nu zijn we 3 maanden verder en toch aan ook ba. Dus in die hele week heb ik opgegeven. Ik ben niet gek, ik ga niet alleen voor geld. Ik ga ook voor
Tamara te yuko luka pasi imangi mwa urokotu. Tak no buka sap mek pasi nanga de mafing. A werkgroep sap mek pasi. Oké, dus daar mi cut off voor tapa uroko voor apasi. Maar tot die waarschijnlijk, we hebben na een goede gesprek, zijn we weer bij elkaar gekomen. Want eenheid is het belangrijkste dat er moet zijn in iets. Want we doen het niet voor ons. We doen het bierti. Ik kom in de media. Dus te asan no go boom na mi des mijn loonkonto en het gebeurt al. Ik kan ermee, ik verdra. Ik ga niet voor die mensen komen jokken. Mino desma ik kon aan respect. Alla desma fabirti sap mezelf arrasta. Maar nee, sabe kon aan DTV. Mino wat unulati, maar ik ga je niet kunnen bekritiseren waar je gelijk hebt. Waar hij geen gelijk had, heb ik hem gelijk geweest. Zo wat kijk. A vraag naar zijde tot die nog kon. Tangano. Ik denk dat we die vraag zelf bij Todi moeten beantwoorden. Die antwoord zelf bij Todi moeten hebben. Want ik bel, tot net nog belde ik met Todi. Oké, we hebben elkaar niet bereikt. Maar we praten erover en Todi is ook bereid. Want Todi heeft me nooit het gevoel gegeven dat hij niet wil werken of niet komt werken. Maar middelen. Hij zegt me ook hetzelfde en ik begreep hem. Het was een poklijn defect, maar ik zie dat die poklijn nu wel goed is. Dus dat man koroko. Want anogi unu edwing kan de if na begi unu ubomoro hasti. Maar des maf winti wai aben u dok daarop u teka prioriteit, u teka initiatief, u teka stap tak na jawo begin. En u aan klaring verzoek mo podja tu no ang mo podja lang asan takia. Want al ga je naar de media, voor taki, de manoman dwaroko. Deze weg waar we af zijn nu is als een monument. Het alleen komt dat de meisje taki naar Pasija wanneer zoeken. Dus ik zou aanraden aan deze regering taki, dan aan de morohima moromi in een werkgroep. Laten we eraan. Nu na 3 weer. Kuroko eraan dat u hebt desma fabierti, sawanen toch. Ja. En het feit dat je nou na 3 weer, na juiste moment voor Potaroko. Ja, je hebt ook goed contact met de voorzitter van de werkgroep, meneer Bisumbar. Samen zeg wat zegt hij aan jou? Zo, meneer Bisumbar, mino kori. Maar ga maar fasi. Want soms mine loop alasan. Maar de man taki na taki echasan kofiti. Want mi na zoals me wan denki lek desma fabirti. Hey, uko klara sangi desma snel desma wana sani. Maar niks gaat zo. Want als het aan mij lag, dan mi no angi mi a big up. Maar als het ook aan meneer Bisumba lag, of als het ook aan meneer Lettig lag, atra ondervoorzitter en dan de traleden voor een werkgroep, dan waren we morgen al klaar met die straat. Je snapt het toch? Want ik zelf moet tekenen wanneer er bijvoorbeeld een aanvraag van iets gedaan wordt. En ik zie hoeveel keren ik teken. En meneer Bisumbar zorgt ervoor dat die aanvragen gedaan worden. Ja, maar die middelen. Kijk, in het begin was het een probleem van, ja, we werken niet met de DC's. Snap je toch? OW moet erbij zijn. Geen zo'n onduidelijkheid bij de. Ja toch, OW is er altijd bij. Maar wat ik nu merk, we werken nu met iedereen, we proberen iedereen bij te trekken. Maar er wordt nog geboycott. We willen werken voor die mensen, maar als ik van taking Banebi Sumbar gaat iets extra verdienen. Buka gaat iets extra verdienen. Dat is niet waar. Alles is op een begroting. Als je werkt, migado, ga je toch verdienen? Ja toch, dus wat het probleem, ik zie dat ze meneer Bisumbar vaker bekritiseren. Maar omtrent dit, waar hij me meerdere is hier, in het werkgroep, deze werkgroep, zie ik dat die man zijn papierwerk, we hebben ook een ICT-team, we zien dat die mannen hun werk doen. Maar waar die middelen vandaan moeten komen, worden die middelen niet ingezet. Dus dat vind ik niet dat het aan de werkgroep of aan de voorzitter ligt. Dus het ligt gewoon aan het systeem. En je praat over het systeem, Buka, je tak about het systeem. En if you look at alle de punten, als je alle punten zo op een rij zet. En ja,
van je virie? Heb je nog gevoel heb je nog zin om door te gaan naar Aurokorici? Zo, zin. Wie geen zin heeft om te werken? Je nou alles man. Maar je gaat ook niet gaan werken in een ongezonde situatie. Is dat beter? Maar dat hoef je ook niet te bepalen hoor. Want het hoeft niet te zijn dat iedereen waarmee je werkt op jouw manier moet werken. Of jij als iedereen moet werken. Soms is het ook goed om in bepaalde ongezonde relaties mee te werken. En het gezond te maken. Want als iedereen rent voor het ongezonde, dan blijft het verzieken. Dan komt het nooit gezond. Is dat beter? Eén ding wil ik wel aanhalen. Er is eenheid tekort in bepaalde dingen van deze regering. Laten we Wintiwai even aan de kant laten. Deze regering, je hoeft niks onder stoelen en banken te zetten. Toch? Je ziet het. Je komt elke dag live. Je komt op Facebook. Je ziet hoe één ding dat ik wel heb opgemerkt. Het is nu dat iedereen in de media wil verschijnen. Hoe verschijn je in de media? Dat is punt 2. Heb je het doel om in de media te verschijnen? Er zei ook, je kan lopen en je komt een journalist. Stel je vraag. Dan is uw antwoord, de meeste mensen, altijd iets discriminerend. Begrijp je? En dat moeten we even achterwege laten. En dat maakt alles ongezond. In de VAP is er geen eenheid. In de regering is er geen eenheid. In de werkgroep is er geen eenheid. Nergens is er eenheid. Maar als we het aanpakken, dat is het eerste wat we moeten aanpakken, dan ga je zien dat we echt verder kunnen gaan met waarmee we bezig zijn. Want we hebben straks weer de verkiezingen. Ik heb iets te zeggen aan de Creoolse bevolking. Ik zie jullie vaak uitschelden, akuli difi, akuli dati. Het is waar. De Creool, die staan a blakke man die si ungwabusi baka. Het is oké, daar praten we niet over die fake accounts. Laten we het netjes houden. Laten we praten over Hindustanen en niet coolies zoals je dat zegt. Laten we het netjes houden. Kijk, we zeggen het hoe het betiteld wordt daar. Ik weet hoe het genoemd moet worden. Mensen moeten dat woord achterwege laten. Ja toch, dus ik heb het daarover. Akuli, a blakke man, isabi toch, zo wordt het gesproken. Ko de keihard, ko takelijk van de sande. Ik weet dat ik het niet zo moet uiten. Isabi toch, maar we praten wat we zien op FB. Je ziet soms, oké, laten we die fake accounts aan de kant laten. Want soms zie je iemand het zeggen. Toch? Ik heb nooit, misschien ga ik niet zo ver in social media, hun staan naar een partij zien gaan waar het van Creoolse afkomst is en een ander hun staan die bekritiseert. Maar ik zie wel, wij zwarte mensen, als we bijvoorbeeld in een partij stappen, bijvoorbeeld Partij Luhur, net als hoe de VAP nu is, je weet dat het van etnisch afkomst is. En wij als zwarte, daarin stappen heb je veel van onze medemens die ons bekritiseren. Bedoel je Creoolse broeders? Ja, onze broeders toch? Je ziet het vaak onder mijn post. Ik reageer ook niet. De koele do dis nangai, je lek disi, je nyan datif de koele. Racistische uitspraken. Ja, toch racistische uitspraken. Dat im go seti tifi, dan disi dati. Maar luku desma. Mino sa pedeshiwa portifisme. Ik ben zo geboren met mijn tand, dus mine had me eden nangasma. Maar ik zie vaak dat ze er komen ook live waar gewoon zeggen, hij de koelie die zie, nou een blakke man om stem geven. Kijk, stemmen was vroeger totdat deze regering is komen aantreden, wist ik dat stemmen een geheim iets was. Maar nu wil iedereen weten waar je bent. Want Buka komt vandaag, Buka praat namens werkgroep Wintiwai buiten. Wel, ik kan je zeggen dat misschien 2/3 deel van de werkgroep uit niet VAP's zijn. Maar we werken voor het land. Isabito, je moet je niet druk maken. Het is een presidentiële werkgroep. Het is een presidentiële werkgroep. En deze president heeft toch bewezen dat hij met iedereen werkt. Als jij hem wil, ze gaan zeggen dat hij een beetje van de Maikara zijn tegen Kotakanga volk. Je denkt je want in Amane Spang. Maar wie luistert naar de president?
Fais im go luku a post voor president dat je zie. Ineens no already like. No one blauw like. So gerwang. So ready. Dus so boos. Alles mij boos. De comment. Ik wil jullie ook vermelden dat Facebook, social media maar een kleine groep is. Denk je dat die 600.000 mensen op social media zijn? Dan krijgen jullie maar 100 of 200 of 500 likes. Nee. Heb je het gevoel dat de president niet echt geliefd is onder de samenleving? Hij was daarvoor ook niet geliefd. Mijn vader bijvoorbeeld. Is, misschien houden zoveel mensen niet van hem. Maar, en jouw vader ook. Maar hij gaat je vader zijn. Zolang je leeft en hij leeft. Hij is je vader. Je hoeft niet geliefd te zijn bij de president. Of de president hoeft niet geliefd te zijn bij jou. Maar zolang er geen 2025 is hij de president. Sommige mensen hebben vanaf 2021 gewacht. En ze wachten nog steeds voetjan op. Zo kosie. Is toch? Het is rotzooi. Jullie moeten dat achterwege. Je moet gewoon kijken. Je gaat een kleine kapsalon openen. Je gaat je eigen business runnen. Denk je dat buurvrouw zei, abaka vinger ala degi desman en baka jari lobatori? Nee, jij hebt vooruitgang nu. Dus zo is het al in het samenleven. Unom tjara a heel libi voor politiek. Ik praat met die mensen die racistische uitlatingen doen, toch? Want je gaat iets zeggen. Je gaat iets zeggen dat is leuk om te horen, maar jullie houden niet. Jullie houden geen rekening met de jeugd. Blakaman die zei, kuli dati, na zomaar mi brada. Want dat je chingwe in de klas, dat als don't die zie wan hun die staan niet ching. De efatjite tak, ik zag je vader hun die staan uitschelden gisteren op FB. Sa iwan op chimpiki. Hebben we aparte Blakaman scoren? Nee, jullie willen altijd in de picture komen door iets negatiefs te zeggen. Dat geen zin heeft. Ik heb niet gezegd omloop koelie. Lek van we kaarding. Laten we keihard praten like van de mij taki. Minotak de koelie moest loop juka. Ik weet dat het hun die staan en Creool is. Maar zo praten ze niet op FB. Is dat weet toch? Laten we zeggen hoe ze dit. Laten we het uitdrukken hoe ze het ook doen op FB. Dat slaat. Ja toch? Inolop Blakaman, inolop koelie. Dat is niet verplicht, maar hoe ga je de gemeenschap tegemoet? Hou dat voor jezelf. Als je vandaag niet hebt gegeten, ga je niet op straat gaan dat je voor het eerst met taki no nyanto. Na struggle, je struggles nyang. Dus bepaalde uitlatingen, we kolen nigers, voor een stemgie, hun die staan. Jullie zijn fout bezig. Het is een geheime verkiezing. Want morgen jij die advies geeft, wanneer die hun die staan naast je staat, lach je met hem. Tak is op vast aan dit toch. Na even. Of hey, gim die zie dat je tak mine tak somoro. Ik hou van iedereen. Ik hou van Boutussen. Ik hou van Venetian. Ik hou van Chan. Ik kan jullie zeggen, deze 3 mannen. Ze hebben mensen om hun heen. En naar de man dat de porengi denkt. Ook in de VAP. Snap je toch? Je hebt mensen in de VAP die gewoon zeggen van... De man ja eigenlijk naar Abob de Bimde, vooral als ze zien dat het goed gaat. Dat je op de goede richting gaat. We moeten zeggen hoe die dingen zijn. Isabi toch? Dus, koliba racisme nou aan bouw eenheid op. Dat was je taki wat nooit misjuang. Hun die staan gewoon Blakaman partij dat de tra hun die staan fighten. Maar zolang we Blakaman gewoon tra partij sabi de etnisch in het route. Alla Blakaman taki. Maar ik kan nooit bij jou komen dat mijn actie was aan nyang. Na heel Facebook is sabi. Dus houden jullie op. Ik geef jullie geen antwoord op jullie kritiek naar mij toe. Ik hoop dat jullie wel volgen dat ik goed bezig ben. Voor Urokomi naar de manja. En ik hou ook van Brunswijk. Want maar ik heb het over die ex-presidenten en sabi toch? Awansa den ook. Dus Koliba en Koko vormen eenheid. We gaan het echt maken. Want als jullie nog 2 jaar willen wachten voor Tjan Oppe, gaan jullie echt de na kino. Koroko samen. Dat heeft Tjawa. 25 mei 2025 wago masalgo pura man. Dat na unu probleem. If ama win baka,
dat na uno probleem to da wode de no. Dus uliba trobi na wan sei. Uno sen no an blaka man dus a de wani. Jij bent één, doe het zelf. No sen no an man wakker naar je bakken als het negatief is. Denk aan je kinderen dat we in de multi-etnische samenleving zijn. Brom Tjidjari. Je kinderen, jij zegt het zo mooi. Maar je kinderen zitten met misschien alleen maar andere rassen op school. Dat is het niet netjes. De school is een voorbeeld. Omtrent 20 wai. Ik ga je eerlijk zeggen, als we harder aanpakken, kunnen we Intiwai sneller afronden. Als we harder aanpakken, kunnen we Intiwai sneller afronden. Dat gaf de heer Bucaman aan vandaag tijdens dit vraaggesprek. Ja, Bucaman die geeft aan dat het niet nodig is om racistische uitlatingen te doen. Dat we dat achterwege moeten laten. En hij roept op om de eenheid binnen de samenleving te bevorderen. Ten aanzien van dit project Buka, we gaan volgen aan to start naar Rokobaka, want dit is mijn wachtie. Ja, dit is mijn wachtie. Dit is mijn wachtie. Ik vind het wel erg taki in de droge tijd, ja. Uno vind een kans, hoe klaar passie, want mij is zeker, kan dit wel start nu dat alleen ook komt. Dat we weer, dit is mijn idee. Het is echt een troep te we roko in de regen. We hadden de droge tijd echt mooi gevonden. Dus mensen van Wintiwai en Pont, we werken aan jullie. Buurt, tak akobong. De man zei corrigeren, tak unom mek passie gideng. Dat is de wacht tot 2025, maar a passief des massa wani, o zit hij wel. Ja, a regering jou mek moeite. Want a president, no ap 50 anu, fudu ala sani. Amai tamande, amai waaiere tak het gaat goed op Wintiwai. Ik weet niet wie hem informatie geeft, maar ik wil hem gelijk zeggen, het gaat even niet goed op Wintiwai. Checken of na money mankeri, maar mek wan begroting opnieuw vasani, hoe zitting. Mek des mag Wintiwai. Echt, ik ga jullie eerlijk zeggen, if de man ja je hebt Wintiwai uit dat probleem, ja. De man je pa volle keren, want alle jaren, alle regentijd Wintiwai dat tv. Anotideari, IJsselman? Anotideari. En dat bij dat bedoeling. De man om go in taps, maar er is maar een kleine groep, sa ook aan media of tegenpartij. Taki, dit net dubu, dat net dubu. Mek de man ko luka passie sameki. Dat de betak no dubu. Oké, misschien is het niet naar behoren, maar anes sumoro. Dat bij dat doel. Is dat weet toch? Dus, ik wil tegen des mataki. Chin so geduld ete. Ik ben er. If wansan nego boom. Mi altijd ook kom. Moko tak. Una vrede kost tuere. Ik kan wel me verdragen. Dus if uno loop van mi tak wasa. Hoe mag taketa pa media? Want nou de zou corrigeren. Isabi toch, if finality. Maar het hoeft ook niet. Want ik ben iemand, ik kan jullie vanaf vandaag zeggen, Buka heeft geen extra. Buka komt elke dag aan het werk, anders eet hij niet. En ik pak de bus hoor. Talang aan mij rijden bij Sigris Mikwauroko. Maar Buka heeft geen echte vooruitgang. Taki, adesea patu de zijn. Houden jullie op daarmee. En Buka voert geen politiek. Buka komt die wegen maken voor jullie. Ja? Oké, mensen. Dan hebben we dat gehoord van Bucaman. En zoals u heeft gezien, kijkers hebben in het begin ook een voice afgespeeld van Omrad. Omrad die was betrokken bij een zware aanrijding. En die heeft dus middels een voicebericht laten weten dat hij herstellende is. En we zullen ook, zolang Omrad weer beter is en de media te woord kan staan, zullen we dus ook een interview doen met Omrad. Dit was Belfor voor Cultuur TV. Ik krijg hier een melding dat die verbinding even aan het storen was, aan het schommelen was. Onze verontschuldigingen daarvoor. De boodschap is naar buiten gekomen vanuit Bucaman. Ik dank u voor uw aandacht.